Goedenavond, beste mensen van Horst. Het is voor ons gewoon een hele eer de Meerthal in Horst te mogen zien. En hier op de bühne te mogen staan, dit is voor ons de eerste keer. En ik moet zeggen, het ziet er gewoon geweldig goed in. Trouwens ook de sfeer en alles en noem maar op. Over sfeer gepraat, dan gaan we heel even gaat rustiger verder. Een heel bekend nummer, je kent het allemaal, want het is een trompetnummer. Een nummer afkomstig uit Italië. En wat kan er fijner zijn voor trompet wat uit Italië komt. Dames en heren, Il Silenzio. Wat is allemaal gebeurd, een magische sfeer en overal komen ze al. Mooi, want er nog veel meer in. Dankjewel. Even kwam in plaats van de aanstekers de bloemen al naar boven. Zo. Dames en heren, laatste nummer wat we nu gaan brengen, want dadelijk gaat het voor u heel spannend weer, heb ik begrepen. En daarna mogen we geloof ik nog een keer terugkomen. We gaan een beetje stemming maken nu, want het is vastelavond bijna. En wat kan ze beter doen om stemming te maken als een gewone zo'n lekkere walser potpourri. Dames en heren, doe mij, zing mij, laat lekker gaan.
Lieve Dreumels en Drummelinekis, wat een spektakel. Welkom de luisteraars van de radio. Je zit rechtstreeks verbonden met de proclamatie van de nieuwe prins. De 32e heerser van het Dreumelrijk. We gaan over tot het voorlezen van de proclamatie. Lieve Dreumels en Drummelinekis, wat maken we het toch spannend, maar we zien zover. Proclamatie. Wij, vorst Paul, met of zonder ooggoedvingen, vijfde voors van den Dreumel, redder in de orders van het Dreumelrijk, de Moelberg en de Eindekoel, vrijheer van Unterricht, eredrager van den Alde Knoeper, enzovoort, enzovoort. Overwegende. Ten eerste, dat wij weer eens in een gooi bui zien met gruizaam weer, maar niet zelf mooi weer willen gaan spelen. Ten tweede, dat in de komende dag het jonge gruin weer scheut gaat krijgen en zal uitlopen om een rijkelijk vrucht te gaan dragen van het eerste soort en de fijnste kwaliteit. Ten derde, dat hierbij alleen het beste ras in aanmerking komt, waar mij niet is gezegd dat uitlopers en doorblijers niet zouden kunnen. Ten vierde, dat wij ook weer van het jaar weer inzien voor eerste soort gij. Jong en gelijk, maar niet te fijn en zeker niet te grof. Ten vijfde, dat voor ons nog altijd jong geleerd is oud gedaan. Maar dat we daarvoor nog niet tot op de boeien moeten gaan. Ten zesde, dat wij niet alleen van de koude grond zien of ons op een kaas laten jagen, maar dat wij zeker niet in een glazen huisje willen wonen. Ten zevende, dat wij de komende dag niet willen zeumeren naar kwaliteit, wie onze kop er blauw van wordt of weder gans hol van weren. Ten achtste, dat hiermee niet is gezegd dat gij niet de kop mocht opsteken, maar van ons niet de kans zult krijgen om boven de grond uit te komen. Ten negende, dat wij ook het komende seizoen van nature weer ondernemend zullen zien om aan de bak te blijven, maar daarbij ons meest niet in de tijd hoeven te houden. Ten tiende, dat wij ons de barsten zullen zoeken, maar dat ook geen spier zal schillen. Ten elfde en ten laatste, dat wij ons seizoen gans wierd en gewoon afmaken en niet het meester in laten steken of na afloop uitgesorteerd
doorgedraaid of afgebouwd hoeven te worden. Besloten een heer en nou te gaan benoemen tot 32e prins van het Dreumelrijk met de eretitels van Ridder in de orde van den Dreumel, de Moelbeer en de Endekoel. Vrijheer van Esbeer wie Sperjesbed. Grand remonteur van Zomerkoning wies Senga Sengana. Hier van den Astrik. Graaf van de Tinderse Diek. Toet de Lichtenberg en Oetvinger van de Hoesorde van den Astrik. En roepen nou uit tot prins van het Dreumelrijk. Prins Bert. Dat ben nog niet gehad. Bert de Eerste. Prins, kom in ons midden staan. Prins Bert. En voor alle luisteraars van Rosa zullen we iets meer zeggen. En ook voor die boetelanders heer. Het is Prins Bert de Eerste, Bert Cox, Krek tegenover het kinderdagverblijf, het Doevenbuske. En wij moeten erbij vertellen, hier in Horst, in ons Dreumelrijk, maken we niet zomaar en een prins. Dan moet het toch wel iets bijzonders zien, dan moet het persoonlijkheid hebben. En Bert, daar kunnen we van vertellen, deze is al jaren voorzitter van de Astrik. Hij voetbalt in Wittenhorst 9, bestuurslid van de tuinbouwvereniging. Hij is jeugdprins geweest en dat moeten we even vertellen. Hij is lid, hij is vriend van de vriendenclub die de vriendschap die besteedt uit tot op de boeien. Ja, Prins Bert de Eerste, je ziet uitverkozen en dat houdt automatisch in dat je ook dan lid van de Dreumel werd. Je werd nou geridderd in de orde van de Dreumel.
Daar leeft Dreumels en Dreumel in de kist. De schitspoel, het symbool van de Dreumel. Het je omhangen. De ketting, de waardigheid van de prins. Het je omhangen. We gaan over met het toerje van de veren. De veren die symboliseren de waardigheid en de gastvrijheid van onze prins. Hij heeft zijn veren op zijn hoed. Er is nog niet gans prins, want de prins krijgt ook de scepter. En de scepter, dat is de macht, de heerser van het Dreumelrijk. En deze scepter is een waardigheid. En zonder deze scepter stelde je nergens op. En ik moet hem verzoeken, ik moet hem echt vragen, beloof mij dat je er heel goed op let. Want je ziet niks zonder dit scepter. Ja, leeft Dreumels en Dreumel in de kist. Nou is hij gekleed, nou is hij volwaardig. En nou kan hij overgaan tot actie. En dat begint met het uitroepen van zijn eigen prinses. Wij vragen het aan prins Bert de Eerste. Mijn eigen prinses is Oostprinses Dimf. Leeft Dreumels en Dreumel in de kist. Als prinses, zoals de prins het zei. We zitten allemaal grats op. En de prinses heet Dimf. We hebben het even opgezocht in het woordenboek van Marie Koenen. En daar stond bij Dimf, dat is de godin van de vruchtbaarheid. Nou hebben we een prins, dit is van de koude grond. Maar in de liefde is dit van nature ondernemend. Jawel heer, hier staat een prinses dat over enkele monden het tweede kindje verwacht en een klein dreumelprinsje of een prinsesje is. Dit komt erbij staan, halt hij vast, want hij stond precies te razelen op zijn been. Leeft Dreumels en Dreumel in de kist. Wij vragen de prins het bekendmaken van de adjudanten. Begin maar met de eerste. De eerste adjudant is mijn broer, onze Sjaak. Adjudant Jacques. En Jacques is zijn broer. Samen hebben ze het bedrijf, dat weten we allemaal wel, waar we die esberen en die sperjes kunnen krijgen. Veel horstenaren weten dat te vingen. En Jacques, kom naar voren, want ik wil dan ook de prins aan direct maar verzoeken om ook de tweede adjudant bekend te maken, want ik kreeg ook zo weer hem door. De tweede adjudant is mijn buurman, Huub. Leeft Dreumel in de kist, dat is zijn neef. En Huub, die kennen we, want enkele jaren geleden hier in de Meerthal, waar hij boerenbroedspaar
met zijn Mario en bracht heer met Wittenhorst heer de boel plat. Proficiat adjudante en let toch goed op die prinses en onze prins. Leef Dreumels en Dreumelennekes. Wij gaan nou ook weer vragen aan onze prins het bekendmaken van zijn hoesorde. De hoesorde, dat is de hoesorde van de Nustrik. Dat kost niet minder. Dat bezoekt de prins de hoesorde om het mooie halsje van zijn eigen vrouwke te hangen en daarna bij zijn adjudanten. Maar voordat je dat doet, zou ik toch iets anders willen vragen. Zou je eerst even als adjudanten willen installeren als officieel adjudant? Waar zijn de kiepskes? Oké. Die fotografen zijn op zo'n lastige parasieten. Maar goed, die stond er nou toch op, of niet? Dan verzoek ik ook de prins zijn adjudant Huub te installeren. Dat is gebeurd en nu gaan we toch echt over met het uitreiken van de hoesorde aan zijn eigen prinses Timf. En daar nemen we allemaal een groet bij aan. Dat verzoek ik ook het prins bij zijn adjudanten te doen. En zullen we maar beginnen bij uw eigen broer, bij Jacques. En ze hebben het onderling al geregeld. De een moet op de prinses letten, de ander op de prins. En zo werd in dit jaar de kont nagedragen. Dan verzoek ik zo dadelijk. Dan verzoek ik prins Per de Eerste. En dan moet het adjudant zich ook even aan het werk zetten om de kieps van de vorst af te nemen. En de vorst wordt ook onderscheiden met de hoesorde van de Ustrik. En hetzelfde vroeg ik ook om bij onze ceremoniemeester G. de hoesorde van de Ustrik te hangen. Leef mensen, dit is dan het officiële, de ceremonie protocolair, die zit erop. Want hierna willen we het woord geven. En nog een toes van de hofkapel, bedankt. Hierna willen we natuurlijk het woord geven aan onze eigen prins, Prins Bert de Eerste. Prins Bert, kom iets naar voren, kom dik bij uw dreumel staan. En wie per loopt er hier maar naar voren. Dat is nog eens wat anders dan zij bij je tieren. Beste dreumels en dreumelinnekes, hier sta ik dan. Na maandenlang wachten, niks mogen zeggen en net doen of mijn neus bloeit, is het dan zover. De kop is eraf, het feest kan beginnen. Ik beloof jullie, samen met mijn adjudanten Jacques en Huub, er een geweldige carnaval van te maken. Maar als ik deze enthousiaste mensen in de zaal zie, heb ik er ook het volste vertrouwen in. Als je met 1 koks 4 kunt vieren, kun je dat met 3 heel zeker. Als prinses Dimf zal het iets rustiger aan doen. Want, zoals je allemaal wel weet, volgens Paul, ook wij hebben je pret in een heraartsbed. Alaf! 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 Zonder goeie hebben wij nog niet gehad. Zonder goeie hebben wij nog niet gehad.
Dankjewel, Prins Bert de eerste, voor die schone woord. Prins Bert, ik verzoek ook zo dadelijk door op die trap te gaan staan. Want die mensen hier zijn heel hard bezig, maar ze hebben het nog niet ganz klaar. Want er komt een verrassing. De eigen juniorendansgarde. Die gaan voor de allereerste keer een gardedans brengen aan onze Prins Bert de eerste. Ik verzoek u dan met uw adjudante en prinses. En kom maar mee, mij lopen dit kan doen. We hebben nog zo'n gemakkelijke microfoon erbij gekregen. Ik zou zeggen, ga op de stoel zitten beide en de adjudant beide erlangs. Daar verzoek ik de hofkapel de buurtmars in te zetten voor onze junioren dansgarde. En Prins Bert maakt het ook gemakkelijk. Geniet ervan.
Leef Drummels en Drummelinnekes, de junioren dansgarde die de... Bedankt Multale Hofkapel en wij zijn voor ons het crème de la crème van de horsensprekers. En de vorige keren deden we aftrampelen, toetsen, toeken trekken. Ik weet niet meer, ik zit met de handen in het hoor. Ik laat het hun zelf over. Bekijk het. Lief Dreumels en Dreumelinnekes. Als ik nou zou beginnen en de deken ging daaronder staan en dat hij dan schoon de trapjes opkomt en dan beginnen. Zou dat goed zijn? Ja. Ik begin. Nou, hoe zeggen ze dat? Leef Drummelinnekes en drummelers. Ik voel me ook al een beetje drummelechtig. Ik ben... verder gaat hij. Je kunt niet te ver weglopen, deken, dat zie je. Ik lig aan de ketting. Ik ben wel de 30 gepasseerd. In het liedje stond 30 jaar of 40. Daar ben ik dus wel bij de 40. Dat kan de burgemeester niet zeggen. Maar ik mag in de peeltax. Beste mensen, ik heb gemerkt dat jullie heel wat verwachten van ons. Ik weet niet hoe dat komt, maar de verwachtingen zijn hoog gespannen. Nou, ik moet u teleurstellen. Ik weet niet wat de burgemeester heeft, maar ik heb niets voorbereid. En de prins, want daar gaat het uiteindelijk om, die ken ik helemaal niet. Dat komt over 2 maanden wel. Nee, ik zal u vertellen waarom ik hem niet ken. Het is geen parochiaan van mij. Vorig jaar wel, weet u nog wel, Prins Lambert. En daarom, ik gun het de pastoor van de Nobertus van harte, dat hij dit jaar de prins in zijn midden heeft. En ook de adjudanten, heb ik begrepen, zijn uit de Nobertusparochie. Het is de bedoeling dat we eigenlijk tot de prins spreken. En dat we hem van harte proficiat wensen. En ik denk dat het ook op zijn plaats is om hem sterkte te wensen de komende tijd. Ik heb begrepen uit de proclamatie dat hij uit de agrobusiness komt. Dat is het woord wat de burgemeester zo graag gebruikt. Toch? En dan zit je hier in Horst goed als je uit de agrobusiness komt. Het is in ieder geval zo in Horst. Het is een... moet ik even spieken. Ze zeggen altijd, in Horst, dan zit er van nature pit in. Of was het zo niet? Daar kunnen we dik mee doen. Burgemeester, ik wil u eens het woord geven. Ik ben blij dat je dat zegt, deken, want in de kerk hoor je dat zelden dat de burgemeester het woord krijgt. Maar het is ook een heel belangrijk jaar, beste mensen. Er zijn
gemeenteraadsverkiezingen op komst. U hebt gezien hoe wethouder Dries en wethouder Peerbooms door die parodist werden mishandeld. Mensen, wees toch zuinig op Dries en Peerbooms. Maar ze kunnen wel tegen een stootje. Toos ook trouwens. Maar die is er vanavond niet. Maar als ik zo naar de vorst kijk, wethouder Driessen. Die man die kan toch spreken heel de avond. Hij zou dat nou geen goede raadslid zijn. Schijnbaar krijg je geen grote bijval, dus we zullen hem maar niet op de lijst zetten. Agribusiness, beste mensen, dat is het beste wat er is. Ik ben blij, ik ben oprecht verheugd, prins Ber en prinses Dimf. Ik zal de vrouw ook maar vernoemen, deken. Ja, hè? ja, sorry. Was ik Prinses Dimf en beide adjudanten. Jullie hebben het met die koksen wel in de familie gehouden, hè? Dat is in ieder geval een hele goede zaak dat de agribusiness eens een keer hier in Horst in alle eer ook op de hoogste plek komt, prins Ber. Dat je de dreumels en de dreumelinnekes kunt aanvoeren in deze tijden. En dat we oprecht vreugde kunnen hebben met elkaar. En dat het Dreumelrijk hier in het hele Noord-Limburgse een geweldig gekend carnavalsoord mag worden waar we allemaal trots op zijn. Deken, ik had zeker gedacht, hij woont aan de Tienrijseweg en de Tienderseweg. Als ze nou naar onze lieve vrouw in Tienderen gaan, zouden ze daar niet een mooie halte kunnen houden bij hem of zo? Ja, dat doen we zeker. Ik weet niet of ze nog bij jou kunnen overnachten, maar dat zal ik niet eigenlijk. Hè? Beste mensen, ik heb met de deken, prins, dan mag ik me toch nog wel even tot de deken richten. Eigenlijk moet ik continu tot u spreken, maar ik wil ook graag iets tegen de deken zeggen. En hij waarschijnlijk tegen mij, zo moet dat ook. U weet, vorig jaar heb ik het idee geopperd dat wij een duo zouden vormen. Ik weet nergens wat van. Ja, jij dacht dat je met Remco Alexander een duo zou vormen, maar er is weer een nieuwe jonge pastoor gekomen. Nee, wij samen, hè? Wij zouden een duo vormen, niet en maar Dur en Dur, geloof ik. Durm. Dur en Dur. We hebben nog even gedacht aan de heideroosjes, maar die bestaan al. Het zou toch mooi zijn, de deken en ik samen de heideroosjes. Dat lijkt mij toch niet zo goed eigenlijk. Hè? Maar we hebben ooit iets beloofd dat we het zouden doen. Wij zouden... Ja, wat zouden we eigenlijk doen? Wij zouden hier... Wat zouden we ook weer doen, mensen? Wij zouden zingen. Zingen. Oh. Deken is een zeer geoefende zanger. En ik ben een geoefende luisteraar. Maar u heeft de meest muzikale naam, hè? Ik heb een muzikale naam, maar ik ben ook maar de enige inwoner van Horst die maar 2 noten op zijn zang heeft. Maar deken, als wij nou zouden gaan zingen, dan moeten we eigenlijk wel een orgel bij de hand hebben. Nou, daar heb ik toevallig wel aan gedacht. Heb je eraan gedacht? Ik heb het orgel meegebracht. Nou, ja. hebben we een orgel of hebben we het... Het is wel een trekorgel, maar Een ik hoop dat het trekorgel. toch goed is. Nou, laat het orgel dan maar komen. Een orgel dat ik niet aan u hoef voor te stellen, denk ik. Mag ik u voorstellen, Maestro Hai Hezer. En het duo Dur en Dur. Ja. Hai, denk je dat wij een liedje kunnen zingen? We proberen dat gewoon. Speelt eens iets, kijken of wij het kennen. Dat ken ik niet. Dat kennen we. Maar
deken. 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 La la betekent helemaal niks. Wat zegt u? La la betekent helemaal niks. Nee, Zullen wij er eens woorden bij maken? doen we. Horstendorp waar het goed is te leven. Kerk en gemeente, het is nemen, geven. Klokken die bijlen, bewierookten samen. De deken, Latijn en Horst zegt amen. College de burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. Wie zorgt voor zielen, wie voor de leken, dat is de burger en de deken. Ik versta geen Duits. We, beste lief dreumels en dreumelinnetjes, wij hebben nog een tweede couplet ingestudeerd. Zeg dan, is dit een... Horstendorp waar het goed is te leven. Kerk en gemeente, het is nemen, geven. Klokken die bijeren, bewierookten samen. De deken, Latijn en Horst zegt amen. College de burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. Wie zorgt voor zielen, wie voor de leken, dat is de burger en de deken. Lief dreumels en dreumelinnetjes, we hebben nog een derde couplet. Maar dat zingen we samen. Dan moet u meezingen. En ja, laat die mis die net eens maar even, dat is beter. Kunt u het lezen? Goed zo. Ik lees het even voor, iedere de regeldeken, hè? Ik het eerste. Ja? Horst, een dorp waar het goed is te leven. Kerk en gemeente, het is nemen, geven. Dat is altijd zo. Klokken die bijeren, 's morgens al veel te vroeg, hinderwetsvergunning zeg ik dan. Klokken die bijeren, bewierookt tezamen. Dat ging er niet helemaal op, maar dan moet u er maar bij denken. Het moet rijmen op amen, dus dat Amen, weet u. dus dat is duidelijk. De deken, Latijn en Horst zegt amen. Het college, de burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. En ik ben blij dat jullie allemaal mee zullen zingen dat wij werken en zwoegen. Dan wordt er eindelijk eens een keer een misverstand opgeruimd. Wie zorgt voor zielen? Wie voor de leken? Dat is de burger. Maestro.
het is nemen geven, klokken die werpen hier ook tezamen. De deken, Latijn en Horst zegt amen. College en burgers, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. Wie zorgt voor zielen, wie voor de linken, dat is de burger en de deken. Applaus voor ons huisorkest. Ja, leef drummers en drummelinnetjes. Hier staan enkele rasartiesten. Onze opperdreumel, onze deken van hout. En ik wil verzoeken dan, zoals Frans het ook goed aanvult, dat onze artiesten een erewien en een toast uitbrengen op het mooie Prinsenjaar wat ze met elkaar tegemoet gaan. Ik heb precies even het gevoel alsof we 20, 30 jaar geleden terug zaten in die Noordkerk. Maar mensen, leefdreumels en drummelinnetjes, we zitten in die Noordkerk. We zijn hier nou in een carnavalistische drummeltempel en we hebben een prins in het midden en daar zien we hartstikke blij mee. Ik verzoek zo dadelijk de prins, als hij zijn wientje opheet, zijn erewien, om naar voren te komen met de prinses en dan de mooie onderscheiding van de Nustrik, de hoezorde, om te hangen. Prins, adjudante, prinses, kom even naar voren, kom even hier in het midden staan. En leefdreumels en drummelinnetjes, het is echt, het is een verhaal, daar komt geen eind aan. Want ook bij dit liedje huurt nog een verder couplet. Maar dat zit de burgemeester, dat bewaren wij voor volgend jaar. En dan hopen we dat we er nog niet doorheen zien. Het duo, deur en deur. Ik verzoek de prins, geef de hoesorde. Ik kijk even naar de adjudant. De adjudant, het is ook nog zo onwennig. Maar zien er geen onderscheidingen? Ik kijk even om me heen of er van de organisatiecommissie iemand is die toch gauw aan die onderscheiding kan komen. Want anders staan we hier wel voor Paul. Vermeet dan nog even de kans om toch gewoon te vertellen dat hier onze Ben vertellen in de zaal zit. Dit zit er ergens in Den Hoek. Hier voor bij de ingang. En hij wil nog hier de cd's verkopen aan die mensen. En nogmaals, ik benadruk het nog eens aan een keer.
De opbrengst voor de CD is echt niet voor Ben vertellen, maar is bestemd voor de slachtoffers van de watersnoodramp. En we kunnen zeggen, wij Limburgers helpen Limburgers uit de watersnoodramp. Dan... Jan Nabbe. Jan Nabbe is degene die met die onderscheiding er van tussendoor is. Ja, we hebben het gevonden. Tussen de bieren van onze ceremoniemeester. Hoe je erdoor terecht komen, dat zullen we maar net afvragen. Leef drummers en drummerlinnekes. Deze tweespraak tussen deze twee rasartiesten en om dit in het agribusiness te houden, zou ik zeggen, het wordt op een leuke manier hoe ze elkaar probeerden onderhoed te schoefelen. Het kwam grappig over, zeker dat slotlied, dat toch op een gegeven moment door ons allemaal meegezongen hebben. En dat is iets waar wij, als we de burgemeester mogen herhalen, het weegevoel, dat heeft toch even weer naar voren komt. En we zien er grats op dat een burgemeester en een deken heel het samen met elkaar doen. Of nee, mensen? De groet. Dan verzoekt de Multale Hofkapel een halve buurtmars in te zetten. Zo kan dat niet, burgemeester. Dat gebeurt hier officieel met de muzikale klanken van onze eigen Hofkapel. Een halve buurtmars en daarna laten we ons verrassen door de Happy Trumpets. Oh, 1, 2. Oké. Dat is...
Heerlijk smaakt dat altijd. Zo zien we weer, beste mensen, de Prinsenstoet. Van harte gefeliciteerd van ons uit. Dames en heren, alle reden een blij te zien, alle reden een feest te vieren, alle reden voor Happy Polka. De tijd gaat vlot. We zien wel toen als laatste nummer. Een nummer wat qua tempo straks ook heel goed insloeg. Een lekker welske. En dan nog een verrassing achter dat welske aan. Beste mensen, we noemen het Kufsteiner Echo.